is een intieme setting ja, altijd, ja, dit, hè? Ja, dat vind ik wel, ja. Het is wel, Ga je me allemaal vragen? Hm? Ga je me allemaal vragen? Wat ga ik je allemaal vragen? Ja, dat wordt spannend. Groeigeld wordt mede mogelijk gemaakt door Sprout. Welkom bij een nieuwe aflevering van Groeigeld. Vandaag bij mij aan tafel Jitse Groen, oprichter van onder andere thuisbezorgd.nl. Afgelopen jaar maakte hij een omzet van 100 miljoen en dan haalde hij een investering binnen van 13 miljoen euro om verder internationaal uit te breiden. Welkom Jitse, hier bij mij aan tafel vandaag om te praten over de groei van je bedrijf en natuurlijk de financiering daarvan. De meeste mensen kennen jou van thuisbezorgd.nl. Daar ben jij, als het goed is, in 1999 al mee begonnen. Nou, ik heb het in 1999 bedacht. Dat is iets anders dan begonnen. Oké. Ja. We zijn intussen al een poosje verder. Zeg maar grofweg 13 jaar. Hoe komt het eigenlijk dat je nu pas met investeerders bent gaan praten? Ik ben heel lang koppig geweest. En ik denk ook wel verstandig in die zin. De investering ben ik pas op zoek naar gegaan vorig jaar, omdat ik gezien heb dat wij vooral gewoon in Duitsland eigenlijk te weinig financiële middelen hadden om echt van start te gaan daar. En dat is eigenlijk de hoofdreden dat wij dat geld hebben aangetrokken. En waar had je het specifiek voor nodig in Duitsland? Nou ja, we zijn in Nederland altijd heel erg winstgevend geweest. En dat geld hebben we gebruikt uiteindelijk in Duitsland om bijvoorbeeld op televisie te gaan, om meer te investeren in zaken zoals Google AdWords, om gewoon ons concept bekend te maken. Want ja, Duitsland is gewoon veel groter dan Nederland. Ja, dus het gaat met name dan om marketingbudget eigenlijk, waar je het over hebt. Ja, nee, het is vooral marketing, maar ook heel veel mensen. Hè. De meeste werknemers van takeaway.com, zo heet thuisbezorgd.nl internationaal, zijn Duitsers momenteel. Dus wij hebben heel erg veel Duitsers aangetrokken. En even voor de mensen die het niet kennen, het concept van thuisbezorgd? Is heel simpel. Je kunt bij ons eten bestellen. Je tikt je postcode in. Wij tonen een lijst met restaurants en vervolgens maak je een keuze. En dan is het ongeveer 30, 40 minuten later bij je thuis. Dan heb je het over een website en bijbehorende app. Dat is het, hè? Website, app. Je kunt zelfs via je televisie bestellen. Oké. Ja. Hoe verdien jij jezelf aan het concept? Hoe ik zelf eraan verdien? Nee, ja. wij als bedrijf krijgen een marge over de omzet die wij aanleveren aan de restaurants. Ja, dus restaurants kunnen zich aanmelden op de site, kunnen daar een profiel aan maken. Moeten zij zelf ook de hele menukaart, et cetera, invoeren? Nee, daar hebben we heel bewust voor gekozen. Dat kost ons heel erg veel werk, want dat doen we in heel Europa met grote callcentra. Dat doen wij zelf. Waarom? Omdat bezorgrestaurants over het algemeen niet uit het land zelf afkomstig zijn. Dus veel fouten maken en dat corrigeren we graag zelf. En we hebben ook al getest of we dat door de restaurant zelf kunnen laten doen. Hè? Want tegenwoordig hebben de restaurants ook gewoon internet. Dus gaan ze proberen om dat zelf te doen. Dat gaat toch vaak wel fout, omdat je dan ziet dat ze bijvoorbeeld intikken goedkoop. Gratis, dat soort termen om gewoon maar meer klanten te krijgen. Ja, om een beetje PR te halen. Het zijn allemaal hele slimme ondernemers. Ja. waarom zouden mensen bij jou bestellen en niet gewoon bij het restaurant zelf? Omdat het heel vermoeiend is. Nee, kijk, als je belt, dan krijg je heel vaak het restaurant niet aan de lijn. Hè? Want iedereen belt op hetzelfde moment, dus dat lukt al niet. Als het dan wel lukt om het restaurant aan de lijn te krijgen, heeft hij het vaak druk. Spreekt hij slecht Nederlands, dus lukt het ook niet goed om je bestelling over te brengen. Je weet bovendien niet wat er op het menu staat. En tot overmaat van ramp heb je geen geld in huis. Dus je kunt ook nog eens een keertje bij ons online betalen, wat ook niet offline kan. Dus het zijn gewoon een aantal voordelen die onze site biedt. En wat is zeg maar de gemiddelde gebruiker van thuisbezorgd, van takeaway? Wat voor iemand is dat? Vroeger hadden we echt alleen maar studenten en early adopters. En met vroeger bedoel ik dan 2003, 2004. Wij zijn specifiek op televisie gegaan omdat bijna iedereen wel eens een keertje eten bestelt. Dat doet niet iedereen twee keer in de maand uiteraard. Maar minimaal één keer per jaar bestelt bijna iedereen in dit land wel eens eten. En we willen graag dat ze dat dan bij ons doen. En daarom hebben wij televisiereclame erbij gezet. Ja. Spelen bijvoorbeeld ook dingen als weekdagen bijvoorbeeld, is dat door de week zijn er dan bijvoorbeeld veel mensen die vanuit kantoor bestellen. Heb je dat ook als klantengroep? Nou, we hebben inderdaad veel overwerkers door de week, maar onze drukste dagen zijn donderdag, vrijdag, zaterdag en zondag. Met name de zondag is voor ons erg belangrijk, omdat heel veel mensen thuis zitten. De winkels, niet overal meer, hè? Vroeger wel overal natuurlijk, maar de winkels zijn over het algemeen dicht op zondag. En dan kun je dus geen eten halen bij een supermarkt en dat is onze piekdag. Wat voor ons ook heel goed werkt is regen of feestdagen, dat inderdaad de winkels gesloten zijn. Sneeuw werkt heel goed, maar dan kunnen wij weer niet bezorgen. Dus dat is uiteindelijk dan weer niet goed voor ons. Maar voor jou is het dus ook negatief dat winkelketens als Albert Heijn nu steeds vaker
ook op zondag open zijn dan en op late tijden. Ja, klopt. Tijden. Nou, ik ben daar ook heel erg tegen. Ja, ja klopt. Maar daar ga je dan zeg maar, nog meer marketingoffensief aan om te kijken of je toch de mensen nog naar je toe kan trekken. Nou, dus ja, dat is een ontwikkeling waar je niet zoveel aan kan doen. Kijk, waarom zijn we heel erg groot geworden? Dat komt vooral omdat wij de consument van de telefoon naar het internet hebben gekregen. Dus dat is iets anders dan dat wij proberen een nieuwe markt te scheppen. Kijk, mensen die naar de supermarkt gaan, die bestellen geen eten omdat ze naar de supermarkt gaan. Dus dat is toch een wat andere doelgroep. En wat je ook bij ons ziet, is dat vooral heel veel impuls is. Dus mensen die bedenken zich 30 minuten van tevoren van, hey, verrek, ik heb honger, ik ga iets bestellen. En dat is niet al een planmatig gedrag dat ze 's ochtends al om 8 uur denken van, nou, vanavond ga ik honger krijgen en dus moet ik dat doen. Dat gebeurt wel trouwens, maar dat zijn heel weinig mensen. Is dat ook de reden dat je, ik zie wel eens van die reclamespotjes rondom, wat is het, RTL Nieuws volgens mij. Ja. Zeg maar, is dat een beetje jouw tactiek ook om rond die etenstijd mensen die een impuls aankopen te verleiden? Nou ja, dat zou je denken. Dat hopen we ook wel dat op die manier gebeurt. Alleen wat je dus ziet is dat die mensen eigenlijk op dat moment vaak al eten hebben of geen honger hebben. TV-reclames voor ons echt is gewoon PR, dus bekendmaken van ons concept. Gewoon top of mind zijn. En dat betekent dus dat mensen later een keertje, als ze dan wel honger hebben, denk ik van, ja, hoe heette die site ook weer? Ja. En daarom hebben we tv-reclame bijvoorbeeld in Nederland, maar ook in België en Duitsland. Je bent eigenlijk in Nederland begonnen. Hè? Dat heeft ook een aantal jaar geduurd voordat het doorbrak, volgens mij. Het heeft heel lang geduurd, ja. Voor het van succes kon spreken. Wat maakte dat je wel bleef doorgaan, dat je dacht, nou ja, dit moet toch gewoon komen? Of wat? Dan komen we weer bij die koppigheid van me. Ik ben in 2000 begonnen. Dat was met 100 gulden in de tijd. Eigenlijk te vroeg, want er was nog te weinig breedband internet. Dus heel veel mensen die moesten computer aanzetten, inbellen met een modem. Nou was je 15 minuten verder en dan was het concept niet zo handig meer, zoals je je kunt voorstellen. Pas vanaf 2003 zijn we harder gaan lopen. Dus 2003 tot en met 2005 zijn we harder gaan groeien. En wat veranderde er op dat moment dan? Ja, nou ja, goed, mensen kregen breedband internet. En toen werden wij eigenlijk vanzelf, als zeg maar met die breedbandontwikkeling mee, zijn wij ook groter geworden. Maar dat betekende nog niet dat wij heel erg groot waren. Hè? Ik bedoel, we zijn leuk meegegroeid, maar we deden verder, ja, we deden een beetje reclame. Bijvoorbeeld door op folders het adverteren van bezorgrestaurant. Maar nog niet die grote stap. En die grote stap hebben wij pas bereikt met buitenreclame. Billboards bijvoorbeeld. En later met televisie. En toen werd het echt een massaproduct. Dus toen wisten heel erg veel mensen van het bestaan ervan. En daarna hebben we heel erg veel bestellingen kunnen ontvangen. Ja. En voor die tijd heb je alles een beetje nog vanuit huis gedaan? Of hoe moet ik dat nou, zien? Het was, niet helemaal, was vanuit dat, je studententijd, klinkt wel romantisch. De eerste 2 jaar... Klopt, hadden we geen kantoor, gebeurde het van echt een zolderkamer. Ik kan het bewijzen, ik heb een foto. Echt zolderkamer. En ja, van 2002 geloof ik eerste werknemer gehad en inderdaad een kantoortje. En het kantoortje is kleiner dan mijn huidige kamer, dus dat vind ik al romantisch om erop terug te kijken. Ja. Ja. En op welk moment dacht je van nou, nu wil ik ook buitenland ingaan? Ja, dat dacht ik al in 2002, maar dat ging een beetje mis. Dus dat is, we zijn uiteindelijk heel erg vroeg in België begonnen onder de naam thuisbezorgd.be. Mm-hmm. Gewoon Nederlandse arrogantie van, ach, die spreken ook Nederlands. Het kan toch niet ingewikkeld zijn om daar ook een grote site te beginnen. Fout 1, ze zeggen thuis leveren, dus niet, niet thuis bezorgen. Dus daar ging het eigenlijk al fout. Fout 2 is dat wij niks in België hadden. We deden complete back-office, deden we vanuit Nederland. Nou ja, dan kregen ze een Nederlander aan de telefoon en hoorde je op de achtergrond een Hollander. Nou ja, goed, dus je kunt je voorstellen dat niet een mooie strategie is om bezorgrestaurants binnen te halen. Dus echt na 6 maanden met de staat tussen de benen weer vertrokken uit België. En pas in 2007, 2008 weer teruggekeerd. Okay. Toen wel goed gedaan overigens. Ja. Ja. En toen had je intussen al ervaring opgedaan in andere landen of niet? Of was nee, dat, we zijn echt in België is, dat is het eerste land echt weer geweest. Waar wat er voor Nederlanden natuurlijk logisch is naar België en naar Duitsland te gaan. Dus we hebben die 2 landen als eerste gedaan. 2 jaar eerder hebben we al wel domeinnamen gekocht. Dus wij zijn uiteindelijk gaan zoeken van, goh, ja, leuk die Nederlandse namen, daar kom je natuurlijk niet zo ver mee in het buitenland. Dus toen gaan zoeken van, wat zijn nou goede domeinnamen? Want jij hebt op een gegeven moment takeaway.com gekocht. Ja. Voor enkele tonnen, heb ik begrepen. Dat hebben we nooit bekendgemaakt, maar voor veel geld. Ja, dat klopt. Dat was met het idee van, hè, dan kunnen we internationaal met die Engelstalige naam. Maar jouw strategie is wel om in al die landen ook nog een lokale
naam te hebben of niet? Onze strategie is altijd geweest om logische lokale namen te hebben. Thuisbezorgd.nl is niet zo'n goede naam. Dat hadden ook bloemen kunnen zijn of cd's. Zo is het uiteindelijk ook begonnen. Want dat was ook de bedoeling dat we die dingen zouden gaan verkopen. Nou ja, is nooit zo ver gekomen. Maar dat is dus eigenlijk niet zo'n goede naam. De naam in België is bijvoorbeeld een goede geweest. Pizza.be en de naam in Duitsland Lieveservice.de. Ja, we hadden niet zoveel geld. Dus we hadden ook gewoon behoefte aan een makkelijk te onthouden naam. Dus als een Duitser ziet Lieveservice betekent bezorgdienst. Dat staat op al die folders. Associeert hij dat meteen met eten. En dat is wel een belangrijk verschil. Ja, dus je moet echt een goede domeinnaam hebben waar de naam waar iets in zit met het eten en bezorgen. Dat is die combi die je altijd zoekt dan. Klopt, we zoeken iets dat eraan gerelateerd is. Ik had heel graag pizza.com willen kopen, maar die kostte 1,6 miljoen geloof ik. Dus uiteindelijk hebben we dat toch maar niet gedaan. Maar takeaway.com hebben we uiteindelijk gekocht als overkoepelende naam. Maar die naam gebruiken we eigenlijk alleen in Groot-Brittannië. En heb je het ook gekocht met het idee van naar Amerika gaan? Nee, we willen wel heel graag een keer naar Amerika, maar er is in Europa nog best veel te doen. Hè. Als je kijkt, eigenlijk loopt Nederland heel erg voorop. Nederland loopt ongeveer 3-4 jaar voor op bijvoorbeeld België, Duitsland. In mindere mate Groot-Brittannië. Groot-Brittannië loopt ook nog achter, maar niet zo ver. Wij lopen bijvoorbeeld 5 jaar voor op Frankrijk, in dit concept althans. Maar je bedoelt voorlopen in de zin van hoeveel wij als Nederlanders zeg maar op internet doen dan, of wat? Je hebt in Nederland heel veel internetgebruik en je hebt ook bijvoorbeeld, er wordt ook gewoon heel erg veel eten besteld. En dat beseffen mensen zich niet zo, maar wat ik als hobby doe is in andere landen kijken hoeveel scootjes er rondrijden. Nou, in Nederland rijden er veel meer rond dan in andere landen. En dat heeft iets met, denk met de immigratie te maken die vrij vroeg is gekomen natuurlijk in Nederland. Dus eerst de Italianen die met pizzeria's begonnen, later dan de Turken die dat overnamen. En ook met zwarma en kebab en dergelijke verder gingen. Ja. En die golven zijn in het buitenland wat later geweest. En daarnaast is het inderdaad zo dat Nederlanders over het algemeen gewoon veel meer internet gebruiken dan het in andere landen het geval is. Nou ja, en je hebt hier denk ik ook te maken met hoge... dichtbevolkt gebied. Ja. Dus sowieso gaan mensen sneller bestellen dan bijvoorbeeld in een klein dorpje in Frankrijk. Nee, klopt. Je hebt het echt over stedelijk gebied waar jullie actief zijn. Het is wel interessant dat mensen in Nederland over het algemeen niet het gevoel hebben dat ze in zo'n dichtbevolkt gebied wonen. Hè? Maar dat is wel zo. Het is natuurlijk wel dat de meeste Nederlanders leven gewoon in steden of kleine steden. Dat zie je in het buitenland. Bijvoorbeeld Duitsland is een heel goed voorbeeld waar ik regelmatig kom. Heb je hele grote steden, dan kilometers niets en dan weer een grote stad. Ja. Dus dat is qua opbouw toch wat anders dan Nederland. En ga je dan zeg maar al die steden zeg maar in om daar lokaal te adverteren ook en daar bekendheid? Nou, we hebben natuurlijk onze sales teams die restaurants binnen moeten halen. Die rijden echt door heel Europa rond in van die leuke knaloranje auto's. Dus dat gebeurt er in heel Europa. En daarnaast de consumenten halen wij voornamelijk toch binnen via online reclame. Maar we doen ook heel veel in offline, zoals bijvoorbeeld televisie. Ja. En hoeveel mensen heb je voor je werk op dit moment? 180 geloof ik. 180. Ja, het gaat heel hard hoor nu. Ja. Maar ja. Hoe heb je dit daarin ontwikkeld door de jaren heen? Je begon natuurlijk letterlijk op die zolderkamer in je eentje. Ja. Hoe is dat voor jou gevoelsmatig zeg maar, gegaan om steeds een stapje groter te worden? Eigenlijk vrij natuurlijk. Want op een gegeven moment heb je natuurlijk een programmeur nodig. Want ik heb de eerste site zelf geprogrammeerd. Nou ja, ik ben daar niet heel erg goed in. Het werkte, maar daar is ook alles mee gezegd. De programmeur kwam als eerste. Nou ja, vervolgens meer programmeurs erbij. Eigenlijk heel lang gewacht tot we marketingmensen in dienst hebben genomen. We zijn van oorsprong echt een IT-bedrijf. Dat heb je ook heel lang kunnen zien, omdat onze site bijvoorbeeld heel erg blauw was. Nou ja, een marketeer zou dan al meteen vanaf stappen natuurlijk. Dus... Dat is vrij langzaam gegaan. Uiteraard is het nu met het investeringsgeld dat we ontvangen hebben, gaat het echt heel erg hard. Dan komen er ineens 5 man in een week bij. En dat gaat dus wel op een tempo dat je gaat op die schaal? Gaat heel erg hard, ja. Ja. En dat is wel. Het punt is, vroeger nam ik iedereen aan. Dat kan nu niet meer natuurlijk. Dus nu kunnen er gewoon mensen worden aangenomen. Denk ik, nou ja, wie ben jij? Weet je wel. Ja, ik werk daar en daar in het bedrijf. Nou, is wel leuk, aangenaam. En dat is toch anders natuurlijk dan hoe het vroeger ging. Maar doe je ook je best zeg maar, om nog wel een soort van kennis te maken met iedereen die bij je komt? Ik maak met iedereen kennis in principe, als ik ze zie. Hè? Want we hebben bijvoorbeeld ook mensen in Engeland. Nou ja, goed, dan moet ik toevallig naar Manchester vliegen, wil ik iemand tegenkomen. Maar die ken ik dan weer niet. Ja. Maar over het algemeen probeer ik dat wel. Het is wel bij ons wat moeilijk. We hebben ook hele grote callcentra waar heel erg veel parttimers in zitten. Dan wordt het wel lastig om iedereen te kennen. Maar ik probeer iedereen wel een handje te geven. Ja. Dus, ja, dan ga je weer snel een kantoor toe en dan hou je weer eens een toespraakje. En dan zitten ze allemaal in de zaal en dan probeer ik ze toch allemaal naar me toe te krijgen. Ja. Lukt niet altijd hoor. Dus, maar hoe bedoel je? Nou ja, soms zijn mensen een beetje zenuwachtig denk ik om mij een hand te geven. Het is nergens de grote baas. Ja, precies. Voelt dat voor jou nu ook dan zo? Als je denkt van ja, toch 180 man in dienst. Voel je ook echt nu... Nu?
zoals zij jou zien, zeg maar, dat beeld van de grote man boven het bedrijf? Ik voel me nog precies zoals ik me 5 jaar geleden voelde. Dus daar is niks in veranderd. Wat heb je eigenlijk al die jaren gedaan voordat je met investeerders... Al die jaren. Ja, het klinkt al wel lang, hè? Mm. Wat heb je die tijd gedaan, zeg maar, zonder dat je met investeerders geld bezig was om die groei bij te benen, financieel gezien? Nou, wij groeiden eigenlijk natuurlijk heel erg hard. Ja, ik zeg natuurlijk. Daar deden we natuurlijk wel wat dingen voor. Maar al het geld dat wij verdienden ging weer in investering in reclame. Dus in feite, ja, we verdienen wat in Nederland. Nou, dat moest dan naar België en een gedeelte natuurlijk ook naar Nederland. En zo hebben we dat altijd bekostigd. Dus we zijn van nature uit heel, heel conservatief bedrijf geweest. We hebben gewoon nooit meer geld uitgegeven dan we hadden. Kon ook niet, want we hadden gewoon die 0 euro op de bankrekening staan. En zo is dat eigenlijk altijd al heel erg lang goed gegaan. En ik denk dat ook voor ons wel meespeelde dat uiteindelijk in bijvoorbeeld een land als België waren wij de eerste. Dus voor ons was het ook wel heel erg makkelijk om die markt te pakken. Ja. Duitsland is een veel grotere knokpartij, is nog steeds een knokpartij. Maar ja, België ging op eigenlijk wel vrij soepel. Althans die tweede keer dat we daar begonnen zijn. Wat is de knokpartij in Duitsland? Of gaat het mis? Nou, veel concurrentie, niet altijd even nette concurrentie. Dus dat werkt dan ook wel lastig. Veel... Wat voor dingen doen ze? Rechtszaken. Wij zijn bijvoorbeeld ook de eerste week dat wij op de Nationale Duitse Televisie verschenen, kregen wij ineens allerlei DDoS-aanvallen te verduren. Nou kun je ook afvragen waar dat dan ineens vandaan komt. Hè? Hmm. Dus dat hebben wij daar gehad. En we in Nederland ook last gehad, want ons complete platform werd omgekiepen. Uiteindelijk hebben ze trouwens die jongens nog te pakken gekregen. Die zijn in Noorwegen opgepakt, ja. Maar goed, dat was wel toevallig in die week. Dus daar zien wij wel enige verband. En die rechtszaken, waar gaan die over? Over onzin. Dat is alleen maar om anderen bezig te houden. Maar dat gaat om, er wordt een zaak aangespannen vanwege een feit. Er staat iets op de site en dat bevalt ze dan niet. En dan gaan ze dan tegen klagen. En dat verliezen ze altijd. En dan denk je, oké, nou is het over. Hè, dan hebben ze het verloren. Maar dan gaan ze in hoger beroep. Gewoon omdat ze je bezig willen houden. Hmm. Verliezen ze dat weer, gaan ze in hoger beroep tegen de kosten die wij rekenen dan voor die advocaat. Nou ja, en zo gaat het maar door. Dus dat is gewoon een beetje klierij in Duitsland. Maar dat zit er in Duitsland heel erg in. Hè? Ja. Als je in Nederland een probleem hebt, krijg je over het algemeen eerst een e-mailtje van, goh, wil je dat niet meer doen? Nou, in Duitsland heb je een advocaat op je dak. Hmm. Nou, dat is misschien ook al de voorbereiding voor Amerika dan, als je daar straks nog heen wil. Ik denk eigenlijk dat Duitsland erger is dan Amerika. Ja? Ja. Je bent dus in Duitsland bezig en in België. Verder alleen nog maar Europa. Hè? Alleen maar, ja, sorry. Sorry, sorry ja. niet denigreren. Nee, het doet pijn. Heb je al wel concrete plannen om buiten Europa te gaan? Of is het meer nog toekomstplannen? Nee, het is nu nog toekomstmuziek. Als wij kijken wat we allemaal nog in Europa te doen hebben. En dan met name in Noordwest-Europa. Zoals gezegd, die landen lopen een aantal jaar achter. Als ik denk waar wij in Nederland bijvoorbeeld 4, 5 jaar geleden waren. Dan weet ik dat daar nog een hele lange weg te gaan is. Voordat we op het niveau zoals wij in Nederland bezig zijn. Bijvoorbeeld in Engeland en in Duitsland zitten. In België zijn we daar heel erg dichtbij. Hoor, dat we op hetzelfde niveau zijn. En dat meten wij dan bijvoorbeeld in het aantal bestellingen dat wij restaurants sturen, in de hoeveelheid mensen, zeg maar percentueel van de bevolking die bij ons bestellen. Ja. Daar zitten we heel dicht tegen Nederland op. Maar voor Duitsland en Engeland moeten we echt nog wel aan de bak. Want je hebt in Nederland en in België volgens mij marktleiderschap, of niet? Ja. Nou, maar goed, maar dan echt, wij zitten in Nederland tegen de 95% op en in België iets van 85%. Dus door die twee landen, dat hebben we aardig onder controle. Ja, maar is dat ook, je wil in elk land, is dat jouw doel, in elk land marktleider zijn? Nee, ik wil in Duitsland. Heb je een bepaald doel? Nee, Duitsland kunnen we ook best nummer 2 zijn. Je kunt alleen niet nummer 3 zijn in Duitsland, daar geloof ik niet in. En hetzelfde geldt voor een land als Engeland. Omdat toch, kijk bijvoorbeeld Duitsland, zou je verwachten dat die markt daar 6 keer groter is. Maar wij denken dat die markt daar 3 keer groter is. Snap je? Dus dan, als je in Nederland monopolist bent, kun je heel prima omzet draaien. Maar als je in Duitsland, in een markt die op dit moment, die gaat echt wel groeien, maar die op dit moment 3 keer groter is dan de Nederlandse, ja, nummer 3, dan moet je wel genoegen nemen met een veel kleinere positie dan die wij in Nederland hebben. En ja, dat is het bedoel niet waarom wij in dat land bezig zijn. En op een gegeven moment kwam dus het punt waarbij je dacht, hè, in Duitsland moeten we verder komen en dat moet sneller gaan dan dat wij het op organische groei kunnen doen. Ja. Dus toen ben je op zoek gegaan naar investeerders. Mm-hmm. Had je bij voorbaat al een idee van, nou, met die investeerder wil ik in zee gaan? We hebben met heel veel investeerders gesproken. Wat een beetje toen, het is wel een geinige cyclus bij ons geweest. Vroeger kregen we nooit een telefoontje van investeerders. Echt, laten we zeggen, de eerste jaren nooit wat gehoord. Vervolgens een keertje 1 keer per jaar.
één keer per half jaar. Maar dat, die frequentie begon enorm op te lopen. En dan denk ik, nou, in één keer per maand. En toen, op een gegeven moment was het één keer per week. En toen dacht ik, nou, ik zal er maar eens werk van gaan maken. Dat is toch wel, misschien wel interessant. En dat, dat viel eigenlijk samen met het moment dat ik dacht van, ja, goh, leuk wat, dat we dit nu in de Benelux hebben. Maar ja, weet je, we zijn wel een van de grootste sites ter wereld. Dus waarom proberen wij niet ook Duitsland en bijvoorbeeld Engeland te pakken? Dat noem ik dan gewoon ambitie. Dat is gewoon echt waarvan ik dacht van, nou, daar moeten we heen met het bedrijf. Want het, ja, goed, Nederland is gewoon te klein. En je wil toch vooruit met iedereen. Vandaar dat we een heel mooi bedrijf aan het opbouwen zijn. En wat noem jij vooruit dan? Vooruit wil zeggen, nou ja, goed, ik heb altijd gezegd, ik geloof dat er 190 landen in de wereld zijn. Wij zitten in 10 landen, dus we hebben nog wel wat te doen. Is jouw doel wereldmarktleiderschap? Nee, maar toch, kijk, ik zou het wel heel erg leuk vinden als dat maffe logo, heb ik ooit zelf nog eens bedacht, als dat op heel erg veel restaurants over de hele wereld verspreid zou zijn. Ik bedoel, je kunt ze nu tegenkomen, bijvoorbeeld in Wenen en in Berlijn. Nou ja, dat vind ik heel erg mooi. Dat ik bijvoorbeeld door, nou, laten we zeggen, Potsdam loop. En dat ik opzij kijk en dan zie ik dan een restaurant en dan lieve service.de. Ja, goed, dat zijn wij dan. Dat is wel leuk om mee te maken. Ja. Ja, het opschalen gaat voor jullie vrij makkelijk. Het is natuurlijk gewoon een IT-systeem wat jullie hebben gebouwd. Nou, mag ik het zo zeggen? Ja, goed. Ik denk dat mensen ook verbaasd zijn dat we met 180 man aan zo'n surf siteje werken. Uiteindelijk, natuurlijk. Het is heel, plus de sales team eromheen. Heel groot stuk IT, maar sales team, marketing. Wij hebben heel erg veel contracten met heel erg veel restaurants. We hebben inmiddels 15.000 bezorgrestaurants in heel Europa op onze site staan. Je kunt je voorstellen dat om die allemaal te bedienen. Ook omdat wij een heel erg piekgeoriënteerd bedrijf zijn. Hè? Wij krijgen op één moment eigenlijk alle bestellingen binnen. Dus dat maakt het heel erg ingewikkeld om al die verbinding met die restaurants om te ik las ergens dat jullie op piekmomenten 150 bestellingen per minuut verwerken. Nou, dat is alweer een tijdje geleden. Dat is inmiddels 250, ja. Dus je kunt je voorstellen, kijk, over het algemeen gaan onze bestellingen komen automatisch aan. Maar laten we zeggen 5-10%, ja, dan is de inkt op of de lijn is bezet of de verbinding is uitgevallen. Nou ja, dan gaan Want mensen doen de bestelling online, dat gaat vervolgens dan per fax naar het restaurant? Nou, we hebben een aantal manieren. De fax is meest ouderwets, maar we hebben een heel leuk oranje kastje. En nou ja, goed, dat ding gaat piepen als er een bestelling binnenkomt. En dan vraagt het, dan zegt hij van, nou ja, dat is 3 kilometer van uw restaurant weg. En het kost €20. Hoe lang gaat u erover doen? Nou, dan drukken ze bijvoorbeeld 30 minuten. Zitten van die minutenknop op. Nou, dan print hij dat bonnetje. Daar staat dan een barcode op. Op het moment dat hij op die knop heeft gedrukt, sturen wij alweer een notificatie via bijvoorbeeld iPhone. Van, nou ja, het eten komt eraan om 7 uur. En dan die bon die kan weer gescand worden door de bezorgjongen. En op het moment dat die bezorgjongen dan uiteindelijk onderweg naar huis gaat. Naar het huis gaat van de besteller. Dan sturen wij nog een bericht, want ja, hij heeft die bon gescand, dus wij weten dat hij onderweg is. En dan kan het bijvoorbeeld ook 5 voor 7 aankomen. Nou, dan geven wij aan dat het 5 voor 7 wordt. Dus dat is het meest moderne. Dat is ook de manier waarop je om kan gaan met mensen die klagen van hey, het eten is te laat en dat soort dingen. Ik vind dat als een klant klaagt, dan doet hij dat met een reden. Dus die zullen wij altijd te willen zijn. Maar mensen gaan dan jullie bellen of de restaurant? Over het algemeen gaan ze met ons. En wij gaan dan vervolgens met het restaurant in conclave. Goh, wat is daar nou gebeurd? Hè? Is er een probleem geweest? Vaak is het heel logisch. Weet je wel, van, ja, we konden het niet vinden en het is koud. Maar goed, geef niet. Ik geef mevrouw wel een blikje cola of iets ergens. Nou, dan is het wat dat betreft ook opgelost. Als het restaurant nou niet wil oplossen, dan doen wij het wel. Maar we zullen altijd een manier vinden om die klant tevreden te houden. Ja. Dat kastje is ook door jullie ontwikkeld, hè? Dat heeft 3 jaar gekost, dus daar zijn we heel erg lang mee bezig geweest. Maar het is volkomen draadloos. Je kunt je voorstellen dat niet al die restaurants internet hebben. Dus dat is een heel mooi stuk apparaat geworden dat we bedacht hebben. Is dat ook een manier om, zeg maar, de concurrentie voor te blijven die misschien alleen het platform biedt voor de bestellingen, et cetera? Nou, het is, dat het is je net niet, even wat verder bent. Dat klopt. We zijn wel wat verder dan de concurrentie in dat opzicht. Het is voor ons vooral een manier om bijvoorbeeld onze callcentra te ontlasten. Hè? Want je kunt je voorstellen als wij. We versturen inderdaad ook nog steeds heel veel per fax. Met name in Duitsland, niet zozeer in Nederland. Nederland wordt steeds meer dat het elektronisch gebeurt. In Duitsland heel erg veel per fax. Nou, de populairste restaurants bij ons krijgen meer dan 100 bestellingen op een dag. Als daar nou een fax stuk gaat, echt een probleem. Dan moeten wij dus dat restaurant 100 keer gaan bellen op één dag. Nou, dat één restaurant gaat nog wel, maar je kunt je voorstellen als dat bij een restaurant of 50 gebeurt, dat je daar niet heel vrolijk van wordt. Dus wij proberen ook gewoon dat callcenter op die manier te ontlasten. En het is inderdaad gewoon een voordeel dat wij kunnen vertellen van, nou ja, je eten komt er over een half uur aan.
Ja. In plaats van dat je bij heel veel concurrerende sites in heel Europa, moet je maar hopen dat je bestelling aankomt. Dus daar gaat het eigenlijk al mis. En dan is het ook nog zo dat je geen idee hebt wanneer de data dan aankomt. Dus daar hebben we inderdaad van een voordeel. Maar we kunnen dat helaas nog niet overal aanbieden. Jouw grootste concurrent is volgens mij Just Eat? Internationaal wel, maar het hangt per land af. In Nederland, België eigenlijk niet zo heel erg veel last van. In Engeland is dat een grote concurrent. In Duitsland is bijvoorbeeld Pizza.de een veel grotere concurrent. En daar zitten zij niet eens. En hoe ga je om met concurrentie? Nou, wij kijken heel goed wat ze doen. Als zij goede dingen doen, dan proberen wij dat over te nemen. Als zij slechte dingen doen, dan zijn wij blij dat we dat niet gedaan hebben. Ja. Maar wij zijn over het algemeen wel blij mee. Wij zitten natuurlijk in een aantal landen, dus wij zien overal wel dingen waarvan wij denken van, oh, dat is eigenlijk een goed idee, of dat is een goede manier om dingen af te handelen. Wij kijken heel erg goed ernaar. Maar in principe, omdat wij juist, onze grootste concurrent is de telefoon. En wij proberen juist die klant van de telefoon naar onze site te krijgen. Dus de concurrent bijvoorbeeld ten opzichte van de telefoon heeft altijd een kleine percentage van de markt. Dus voor ons is het veel belangrijker om ons juist op die consument te richten die nog niet online is. En wat doe je met copycats, zeg maar, mensen die van jullie systemen kopiëren? Kun je bijna niks zeggen doen. Dat is ook heel vermoeiend. Kijk, uiteindelijk, wij hebben een aantal rechtszaken moeten voeren door onze hele geschiedenis. We zijn er alleen maar moe van geworden. Het heeft alleen maar geld gekost. Uiteindelijk, als wij geen rechtszaak hoeven te beginnen, doen wij het ook niet. Nee, dus dan moet het echt een letterlijke kopie zijn. Soms heb je inderdaad wel eens, dan zijn de algemene voorwaarden, komt onze naam nog in voor. Nou, dan gaat het een beetje te ver. Hè? Dus maar goed, als iemand het concept kopieert, ja. En wat kunnen we van je gaan verwachten nu met je nieuwe groeiplan? Ik hoop dat je ons bedrijf binnen een paar jaar over de hele wereld tegen zult komen, in plaats van slechts in Europa. Maar ik wil even concreet maken. Je hebt vast een groeiplan gemaakt voor de investering. Wat kun je concreet zeggen? Die is vooral gericht op Europa zelf. Dus op Duitsland, Engeland en Frankrijk. Waar wij gewoon een van de grootste sites willen worden. Het hoeft niet per se de grootste zijn. Maar ja, nummer 2. Desnoods nummer 3. Liever niet. Maar voor wat voor onze cijfers heb je het dan? Zeg honderden 5 miljoen. Jaar vooruit bijvoorbeeld? Ik zou het je niet durven vertellen. Ik hoop wel dat we verdubbelen dit jaar ten opzichte van vorig jaar. We hebben altijd met 60-80% gegroeid. Nou ja, nu hebben we er wat geld bij gekregen, dus dat zou wat tegenvallen als dat niet lukt. Over een paar jaar, ik wist 5 jaar geleden ook niet dat het hier zou eindigen. Maar je wist niet, had je gedacht dat het zo groot zou kunnen zijn als dat het nu is? Doe de 100 miljoen. Ik ben begonnen met, wat zou het leuk zijn om een fax te versturen vanaf het internet. Dus nee, zo visionair was het niet. Maar wanneer verwacht je dan zeg maar verder te gaan dan Europa? Heb je daarvoor een soort van streven? Het zou wel eens binnen een jaar kunnen zijn. We doen ons best. Oké, ik ben benieuwd. Tot slot, wanneer heb jij voldoening, zeg maar? Wanneer is het voor jou... Ik ben de hele tijd blij. klinkt fel. Nee, genoeg. Ja, weet ik veel. Het leuke is, wij stellen steeds een nieuw doel. Dus van, goh, wat zou het leuk zijn de grootste in Nederland te worden? Goh, wat zou het leuk zijn om in Duitsland te beginnen? Goh, wat zou het leuk zijn de grootste in Duitsland te worden? Wat zou het fijn zijn om ineens in Engeland in bepaalde steden groter te worden? Ik vond het bijvoorbeeld heel erg leuk om onze reclamespotten, dat was in april dit jaar, op Sat.1 te zien. Was ook op ProSieben, maar dat heb ik toevallig niet op de kabel. Maar Sat.1 heb ik gezien. Nou, dan zie je tussen al die nagesynchroniseerde Duitse series, zie je dan ineens ons logo langskomen. En dat is wel heel erg mooi. Dus ik ben eigenlijk voortdurend blij. Oké. Nou, ik wil je bedanken voor dit gesprek. Dank voor de aanmelding. Heel veel succes komende jaar dan. Dank je. En jullie bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.